Hallo en welkom bij de speluitleg van Agent Avenue. In Agent Avenue zullen twee geheime agenten elkaar achtervolgen en hun identiteit trachten te achterhalen. Wanneer we het spel willen spelen, kunnen we kiezen tussen twee modi. We hebben een simpele variant en een geavanceerde variant. Als we eens kijken naar de achterzijde, dit is de zijde voor de geavanceerde, dus we gaan beginnen met de simpele variant. En voor de simpele variant hebben we deze kaarten momenteel niet nodig. Elke speler die kiest een kleur en zet hun pion of hun meeple op de thuislocatie. De kaarten worden geschud. Elke speler ontvangt 4 kaarten en dit dek wordt in het midden gelegd waar iedereen er goed aan kan. Laten we veronderstellen dat ik de groene speler ben. Ik kijk naar de kaarten en laten we veronderstellen dat ik de startspeler ben. Ik kies 2 van de 4 kaarten en die kaarten die ik gekozen zal hebben, die moeten een verschillende naam hebben. Dus je ziet hier, ik heb 2 keer saboteur, dus dat mag ik niet kiezen. In het uitzonderlijke geval dat ik 4 keer dezelfde naam zou hebben, mag ik dat wel. Een van deze kaarten leg ik open en de andere leg ik gesloten. Mijn tegenstander, de blauwe speler, die kiest een van de 2 kaarten. Die zal bijvoorbeeld het zekere voor het onzekere kiezen en die kiest bijvoorbeeld voor de Sentinel. Ik heb dan automatisch de sidekick. En de sidekick zorgt ervoor dat ik nu 4 stappen vooruit ga. 2, 3, 4. De Sentinel die gaat in dit geval 0 stappen vooruit, want het is de eerste kaart met die naam die gekozen wordt. Ik trek dan bij tot 4 kaarten en dan is het aan de tegenstander om 2 kaarten te kiezen. Die zal bijvoorbeeld kiezen om een Daredevil open te leggen en om de Sentinel gesloten. Aangezien ik met de Daredevil 2 stapjes vooruit ga, kies ik voor hem. En mijn tegenstander die krijgt dan deze Sentinel kaart. De Daredevil heb ik maar 1 kaart van, dus ik ga 2 stapjes vooruit. En van mijn Sentinel heeft mijn tegenstander er 2 van, dus die gaat ook 2 stapjes vooruit. Mijn tegenstander trekt dan opnieuw bij tot wanneer hij 4 kaarten in zijn hand heeft. En zo gaat het spelletje eigenlijk verder tot wanneer de ene agent de andere heeft ingehaald op het einde van de beurten. Dus het betekent niet, als ik bijvoorbeeld met de Sentinel nu 6 keer vooruit ga, of mijn tegenstander beter zegt 6 keer vooruit gaat en hij haalt mij in, ja, dan moet ik bijvoorbeeld nog stapjes zetten om dan op het einde nog over die agent te wippen, als het ware. Als op het einde van de beurt de ene de andere heeft ingehaald, is het spel beëindigd. Er zijn nog 2 speciale type agenten in het spel, namelijk de Codebreaker en de Daredevil. Als je 3 kaarten hebt van de Codebreaker, dan win je het spel automatisch. En heeft er iemand 3 Daredevils, dan verliest hij het spel automatisch. Dus als we kijken naar de wincondities, eerst wordt er gekeken of de ene agent de andere heeft ingehaald. Dan wordt er gekeken naar het aantal Codebreakers die iemand zou hebben. En daarna wordt pas gekeken naar de Daredevils. Wanneer het dek leeg zou zijn en geen enkele speler heeft ofwel gewonnen of verloren en jouw tegenstander heeft minder dan 2 kaarten, dan eindigt ook het spel. Minder dan 2 kaarten, want die kan in zijn volgende beurt geen 2 kaarten hier leggen, open of gesloten. In dat geval wint de speler die het dichtst bij zijn tegenstander zit. In het geval wanneer de 2 spelers het spel zouden winnen of beide zouden verliezen, dan wint de actieve speler. In het geval dat je meer dan 3 keer dezelfde kaart zou hebben, bijvoorbeeld hier bij deze Sentinel, wordt steeds de onderste waarde toegepast. Dus vanaf de 3e kaart gaat onze Sentinel altijd 6 stapjes vooruit. Als je nu 4 kaarten in je handen hebt en je wil eigenlijk geen enkele van die kaarten spelen, dan kan je ervoor kiezen om 1 kaart gedekt voor je af te leggen en om een nieuwe bij te trekken. Je mag dit slechts 4 maal doen in het spel. Wanneer we spelen met de geavanceerde modus, dan moeten we natuurlijk de andere zijde van het bord nemen en dan nemen we ook de zwarte marktkaarten. 3 van deze kaarten worden opengelegd naast de trekstapel.
Het spelletje gaat eigenlijk net zoals in de vorige modus, maar als we nu landen op een symbooltje met een zwarte marktsymbool, dan mogen we een van deze 3 kaarten die open liggen kiezen. Wanneer een kaart gekozen wordt, wordt deze onmiddellijk weer aangevuld bij het aanbod. Er zijn 2 soorten kaarten. Er zijn kaarten die je onmiddellijk moet spelen. Dat zie je hier aan het bliksemsymbooltje. En er zijn kaarten die je gewoon in jouw gebied legt. Dat zie je hier aan het oneindigheidssymbool. In het geval dat 2 spelers tegelijkertijd of in dezelfde beurt op een zwarte marktsymbool komen, dan zal de actieve speler eerst een kaart kiezen, dat effect volledig uitvoeren en pas dan de inactieve speler bedienen op het vlak van het aanbod. Wanneer je zo'n kaart trekt en die zorgt ervoor dat jouw meeple vooruit gaat of achteruit gaat en op een ander zwarte marktsymbool komt, dan mag je opnieuw een kaart trekken. Als je op zo'n symbool staat en je krijgt een kaart met waarde 0, blijf je gewoon staan en dan trek je geen nieuwe kaart van het zwarte marktaanbod. Voor de rest blijven de regels hetzelfde, al zijn er wel enkele FAQ's die je kan vinden in het regelboek. Er is ook nog een teamvariant waarbij 2 spelers het tegen elkaar kunnen opnemen of waarbij 1 speler het tegen 2 andere spelers opneemt. Je kan de verdere uitleg vinden op het einde van dit regelboek. Ziezo, dit was onze speluitleg van Agent Avenue. Als je deze soort content graag bekijkt, vergeet dan niet om een likeje achter te laten of om je te abonneren op ons kanaal. Lees ook zeker onze geschreven review op spellendreef.be. Bedankt om te kijken.